verdachten van de moord op de 15-jarige Tim stonden voor de rechtbank. Er is steeds meer vraag naar reformatorische kinderopvang en prinses Beatrix op bezoek in Middelburg. Dat gebeurde allemaal in Zeeland deze week. De Zeeuwse politiek is bereid om mee te betalen aan het eerder tolvrij maken van de Westerschelde-tunnel. Dat blijkt uit een rondgang langs de verschillende statenfracties. Het is nog onduidelijk hoe hoog die bijdrage gaat zijn, maar vooraf nee zeggen, dat willen de partijen niet. Ja, om gelijk te zeggen van als er een gesprek is van niet, dat lijkt me ook niet verstandig. Want dan kom je nog niet verder en dat willen we toch wel. Bij coalitiepartij SGP zeggen ze dus niet direct nee. Maar fractievoorzitter Johan Verburg plaatst er wel een kanttekening bij. Nou ja, dat gaat niet heel veel euro's moeten zijn, want onze financiën kunnen helemaal zoveel niet dragen. Maar dat ziet oppositiepartij D66 anders. Dan gaan we niet mouwen over een klein beetje van onze kant. Want als we het belangrijk vinden, dan hoeft het ook niet per se voor niks. Hè? Als je iets belangrijk vindt, en dat zeggen we al jaren, dan moet je ook niet zeuren over een kleine bijdrage. Maar wat dan redelijk is voor mij toch wel een kleine bijdrage. We hebben het over een gat van, even ruw gezegd, 60 miljoen. En dan denk ik niet dat we dat gaan delen, 50-50. Maar dat een redelijke bijdrage van ons aanmerkelijk lager is. Ook Partij voor Zeeland vindt dat er niet te ontkomen valt aan het leveren van die eigen bijdrage. Want wat kost het als je echt dwars blijft liggen en geen eigen bijdrage, punt? Nou, dan denk ik dat de economische schade vele malen groter is. Maar nogmaals, we moeten eerst dat bedrag horen. Ik ben echt benieuwd welk bedrag de overheid eist van ons om mee te gaan in tolvrij maken van de tunnel. Maar een breekpunt, dat maakt u er niet van? Nee, je moet nogmaals alles in ogenschouw nemen. En ik denk, als je tegenwerkt en die wordt niet tolvrij, dat het ons vele malen meer gaat kosten in de komende jaren. Staatsbosbeheer plant deze winter op 5 plekken in Zeeland 46 hectare bos aan. Dat gebeurt bij natuurgebieden in de polders bij Oostburg, Sint-Kruis, IJsendijken, Spui en Biggekerken, waar nu grasland is. Volgens Staatsbosbeheer worden er zo'n 5 à 6 verschillende boomsoorten en struiken aangeplant en ook komen er wandelpaden. In totaal wil de provincie naar 410 hectare extra bos in 2030. Dat is 10% meer dan we nu in Zeeland hebben. In de rechtbank in Middelburg ging het deze week over de moord op Tim van der Steen. 2 broers van 16 en 17 jaar stonden daarvoor terecht. Omdat de verdachten minderjarig zijn, is de zaak achter gesloten deuren. Op zondag 9 januari wordt Tim gevonden aan de Meanderlaan in Middelburg door 2 voorbijgangers. Hij wordt gereanimeerd en naar het ziekenhuis gebracht, maar overlijdt enkele dagen later aan zijn verwondingen. Tim had afgesproken om te gamen met één van de broers, maar zover komt het niet. De 2 broers zouden hem met voorbedachte raden op straat hebben doodgestoken, volgens het Openbaar Ministerie. Ze worden pas enkele dagen daarna opgepakt. De politie had het tweetal meteen al in beeld, maar kon ze niet eerder aanhouden omdat hun verblijfplaats onduidelijk was. Tegen de jongste broer is 1 jaar cel en jeugd-TBS geëist. Dat is volgens het jeugdstrafrecht. Het Openbaar Ministerie wil dat het volwassenenstrafrecht wordt toegepast bij de oudere broer, omdat het delict zo gruwelijk was. Tegen hem is daarom 12 jaar cel geëist en TBS. Tijdens de rechtszaak vertelden familieleden van Tim over de impact van de moord. Een stukje van de verklaring van de zus van Tim, Esmee. En het is niet haar stem die je hoort, maar het is ingelezen door een redacteur van Omroep Zeeland. Ik was zo trots op mijn broertje en heb hem dat te weinig kunnen zeggen. En zal hem dat ook nooit meer kunnen zeggen. Hij was zo grappig. Hij was 15 jaar, zo naïef in het leven, zo vol goede moed. Tim wilde leuke dingen doen. Jullie hebben mij mijn identiteit afgenomen. Ik ben geen grote zus meer. Ik, degene die altijd zo stabiel was, moet nu opgenomen worden in een traumacentrum. Ons gezin is kapot gemaakt door jullie. Tim zal nergens meer bij zijn. Ik probeer te ademen, maar soms stik ik. Ik probeer dingen te doen, maar de glans is er vanaf. Ik ben geen normaal 19-jarig meisje meer. Ik ben getekend voor mijn leven, door jullie. Ik zal jullie dit nooit vergeven. Op 15 november wordt er door de rechtbank uitspraak gedaan. Voetballers Steve Schalkwijk en Roysel James moeten een schadevergoeding van €5.000 betalen aan de stichting Business Club Goes. De 2 spelers van Hoek tekenden een contract bij Goes, maar kwamen daarna een paar weken op terug na een mooie aanbieding van Hoek. De businessclub van voetbalclub Goes spande daarom een rechtszaak aan en de rechter oordeelt dat er inderdaad sprake is van contractbreuk. De nieuwe groene kleur op de weg tussen de Westerschelde-tunnel en Middelburg is toch geen foutje, zegt de gedeputeerde nu. Sterker nog, het is een blijvertje.
De fellere kleur groen zou 's nachts prettiger zijn en dus krijgt ook de rest van de weg deze felgroene kleur. De werkzaamheden daarvoor zijn deze week al begonnen. Voor reformatorische gezinnen was het lange tijd heel simpel. Vader werkt, moeder zorgt voor de kinderen. Speciale kinderopvang met de Bijbel was dus niet nodig, maar dat is aan het veranderen. Woont de Vader in de hemel, die van al zijn kinderen houdt. De opening van de dag bij de reformatorische peuteropvang in Capelle. Met liedjes over Jezus en God en een verhaal uit de kinderbijbel. Zie je die mensen staan? Ze luisteren naar de Heer Jezus. Hij vertelt een verhaal. We bidden voor het eten, we lezen. We hebben 's middags ook een moment waarin we samen met de kinderen praten over wat er 's ochtends is gebeurd, welke verhalen er zijn verteld. Het zit door de hele dag verweven om zo makkelijk mogelijke overgang te hebben van thuis naar opvang en straks ook naar school. De vraag naar opvang met de Bijbel stijgt. Kinderopvang Kibeo uit Goes heeft er een speciaal label voor opgericht. Elora. Elora staat voor God is mijn licht. En uw woord is een lamp voor mijn voet en een licht voor mijn pad. En we willen ook dat de kinderen dat licht volgen. En daarom hebben wij ook gekozen voor deze naam. Eén schaapje loopt weg, maar de herder ziet het niet. Sim, kijk je ook deze kant op? De herder telt al zijn schapen. Oh, wat schrikt hij. Er is een schaapje kwijt. Kibeo heeft nu 20 vestigingen die werken vanuit een reformatorische identiteit. De kinderopvangorganisatie verwacht dat dit aantal dit jaar groeit naar zo'n 30, verspreid over heel Nederland. Ook de 2 andere Zeeuwse opvangorganisaties, KOW en Kinderopvang Zeeuws-Vlaanderen, zien een groei en vraag naar opvang met de Bijbel. Veel ouders die werken alle 2 en daar zoeken ze een opvang bij die past bij hun eigen waarden en normen en hun visie. Dus eigenlijk het beeld van moeder thuis en vader werken, dat klopt eigenlijk niet meer. Dat is ook een beetje aan het verschuiven. Dat zien wij steeds meer ook. Dat verschuift inderdaad. Vader en moeder werken en dan is er een opvang nodig die past en aansluit bij hun eigen visie. Ik vind het vooral belangrijk als je kijkt, de kinderen mogen hier in de kring. Er wordt een Bijbelverhaal voorgelezen. Ze leren ook de liedjes die daarbij passen. En je merkt ook aan onze kinderen, ze kennen dat. Ze weten als ze thuiskomen, oh, we hebben dat verhaal gehoord, daar vertellen ze over. En ik vind het prettig dat ze dat meekrijgen als ze al zo jong zijn. Dank u wel dat u ons bijna allemaal op de peutergroep hebt gebracht. In november opent de eerste volgende nieuwe vestiging van Elora in Zeeland in Krabbendijke. En later dit jaar volgen er meer, voor een deel ook buiten Zeeland. Dat vragen we om Jezus wil. Amen. Volgens de GGD voldoet de hygiëne in de vluchtelingenopvang in de Zeelandhallen in Goes aan de norm, maar blijft het een noodopvang. Na berichtgeving over slechte leefomstandigheden is de crisisopvanglocatie nogmaals bezocht. Volgens de GGD bleek dat de locatie 3 keer per dag wordt schoongemaakt, dat er voldoende toiletten zijn en dat er geen ongedierteplaag is. 19 Zeeuwse brandweerposten vroegen woensdag aandacht voor hun zoektocht naar nieuwe brandweervrijwilligers. Dat deden ze door een markante plek in hun buurt aan te kleden met een brandweerpak. Dat wacht op een nieuwe eigenaar. Ook in Krabbendijke zoeken ze nieuwe mensen. Als alle puzzelstukjes goed vallen, dan hebben we personeel op de auto overdag. Maar het kan zomaar gebeuren dat we niet uit kunnen rukken omdat we mensen tekort hebben. Dat is zonde. En zo deden een aantal anderen het. Westdorpen, Middelburg, Katzand, Hulst, Arnhemuiden, Sas van Gent. En dan nog even terug naar Krabbendijke. Deze brandweerman vindt het brandweervak prachtig. Hij omschrijft het als zijn tweede familie. Dat is echt een mooie beleving. Je gaat iets doen. Je weet nooit wat je gaat doen, wanneer het gaat gebeuren. Maar je gaat wel met een team, met al je collega's, ga je die klus klaar. En dan kan je terugkijken op een goede inzet. Het is al jaren een punt van discussie. Huizen die gebruikt worden voor vakantieverhuur en de gevolgen daarvan op de leefbaarheid in Zeeuwse steden en dorpen. Ondertussen neemt die verhuur alleen maar toe, bijvoorbeeld via de website Airbnb. Eerst even wat cijfers. Het aanbod via websites als Airbnb is in Zeeland hard gegroeid. Tussen 2019 en 2021 is het zelfs met bijna een derde toegenomen. Van 4.277 naar 5.628. Het aantal reserveringen nam ook flink toe, met bijna een kwart. Deze accommodaties waren goed voor bijna 600.000 gereserveerde overnachtingen.
Een opvallende groei tijdens de coronaperiode. Je zag dat heel veel mensen eigenlijk door de stop op toerisme een beetje schrokken van goh, gaat dit wel goed komen dit jaar? Krijgen we nog wel een goed seizoen? Eigenlijk alle hens aan dek om boekingen te genereren en Airbnb was een extra verkoopkanaal voor hen. De meeste accommodaties zitten in de toeristische gemeenten aan de kust. De grootste groei zit juist op de minder toeristische plaatsen, zoals in de gemeente Tolen. Ook valt op dat bijna de helft van de aangeboden accommodaties onder normale vakantiewoningen vallen. Maar dan zijn er nog steeds ongeveer 2800 accommodaties over die niet voor toerisme bedoeld waren. En dat kan problemen opleveren. Je kunt je voorstellen dat het overlast veroorzaakt voor buren, dat het ook de deel van de tijd leeg staat en dan eigenlijk je sociale cohesie in het dorp een beetje aantast. Hè. Als je geen buren hebt en dat huis wordt alleen maar verhuurd, wat is dan je dorpsgevoel nog? Ja, en dat zorgt natuurlijk voor problemen op de woningmarkt, want dat huis is niet beschikbaar voor andere mensen die daar willen wonen, maar wordt gebruikt door toeristen. En daarom is het volgens het kenniscentrum tijd voor de gemeente om in te grijpen. Ja, ik denk dat de gemeenten best wel wat mogelijkheden hebben om de verhuur van woonruimte wat verder aan banden te leggen. Daar iets meer regulering op toe te passen. Veel Zeeuwse gemeenten zijn daar ook al wel mee bezig. En we gaan met hen in gesprek om te kijken wat ze nog meer daaraan kunnen doen. Dat aan banden leggen heeft al in een aantal Zeeuwse gemeenten plaatsgevonden. Daar is de registratieplicht ingevoerd. Wil je woning verhuren, dan moet je aan een aantal voorwaarden voldoen. En dat geeft de gemeente mogelijkheden om vinger aan de pols te houden. En op sommige locaties vinden de inwoners dat nodig. Ja, deze huizen zijn natuurlijke huizen, duidelijk te zien de rolluiken dicht, als recreatieve verhuur. En dan zie je dus mensen alleen komen de weekenden en door de weken. Die hebben geen binding met de omgeving. En dit zijn in feite prachtige starterswoningen, maar dat is een lastig punt. Los van de dure huizen en de vastzittende woningmarkt is het hoge percentage verhuuraccommodaties slecht voor de leefbaarheid van het dorp. Het schooltje wat hier nog staat, dat leeft gelukkig nog allemaal. Maar dat is wel klein. En komt er weinig nieuw bij, dus geen starters en dergelijke, dan krijg je een probleem dat eigenlijk zo'n dorp leegloopt en alle voorzieningen weggaan. En dan word je bijna gedwongen om weg te gaan. Naast Airbnb deed de hele toeristische sector goede zaken deze zomer. Hotels, huisjesparken en campings hebben afgelopen zomer bijna 5,5 miljoen overnachtingen genoteerd. Dat zijn er 10.000 meer dan vorige zomer en dat was al een record. Zeeland wil de komende 10 jaar ruim 16.000 nieuwe woningen bouwen. Dat staat in het woningbouwakkoord dat de provincie donderdag heeft gesloten met minister Hugo de Jonge van Volkshuisvesting. Concrete plannen voor die nieuwe woningen liggen er nog niet. Per jaar moeten er in Zeeland 1650 nieuwe woningen bijkomen. Dat is ruim 2 keer zoveel als er vorig jaar werden gebouwd. In heel Nederland moeten er ongeveer 1 miljoen woningen bijkomen. De Zuiderbegraafplaats in Terneuzen blijft de laatste rustplaats van de vermoorde Jocelyn Amilière. Familie van de doodgeschoten vrouw uit Duinkerke heeft de gemeente Terneuzen laten weten haar graf niet te willen verplaatsen. De identiteit van de vrouw werd vorige week bekend, bijna 3 jaar nadat haar lichaam werd gevonden bij Westdorpen. De politie is er vrij zeker van dat haar man haar om het leven heeft gebracht. Ondanks dat het kabinet de stikstofplannen van Johan Remkes overneemt en op de rem trapt, zullen veel boeren er uiteindelijk toch aan moeten geloven minder stikstof uitstoten. Het bezorgt ze hoofdbrekend. De Wageningen Universiteit denkt dat ander voer kan helpen. Een melkveebedrijf in Oostburg doet mee aan een onderzoek van de universiteit. Een van de manieren waarop melkveehouders mogelijk stikstofuitstoot terug kunnen brengen is door hun koeien minder eiwitrijk voedsel te geven. De Universiteit Wageningen doet daar momenteel onderzoek naar. In het onderzoek streven we ernaar om minder eiwit in het rantsoen te hebben, zodat we uiteindelijk de ammoniakemissie van de veestapel op die bedrijven en dus ook inspiratie hebben hoe dat in Nederland te verlagen. En minder ammoniak betekent minder stikstofuitstoot? Minder ammoniak betekent minder stikstofuitstoot en minder stikstof wat op natuurgebieden kan vallen. Ja. Die ammoniak zit in de mest en urine van de koeien. De Herenhoeve in Oostburg is een van de melkveehouders die meewerkt aan het onderzoek. Daar merken ze dat andere voeding vooralsnog geen invloed heeft op de hoeveelheid melk die wordt geproduceerd. De productie blijft gewoon op peil. Gehaltes zijn wel licht hoger dan de afgelopen jaren. Dus er zit meer vet en meer eiwit in de melk. Maar qua productie zijn ze eigenlijk gelijk. Ja. Is dat goed, meer vet in de melk? Of? Ja, daar word je op uitbetaald. Dus dat is de lekkere bestanddelen van de melk als het ware, het vet en eiwit. In Oostburg moeten boeren hun stikstof vooralsnog met 70% verminderen. Minder eiwitrijk voedsel kan daarbij helpen, zegt De Haan. Nou, gemiddeld in Nederland
hadden we in 2020 167 gram ruw eiwit in het rantsoen. We streven ernaar in het project 155 te dalen. Nou, dat is 12 gram. Dat zou grofweg 12% ruw eiwitdaling zijn. Nou, en dat is niet 70%. Alleen met voeding ga je die 70% niet halen. Het halen van de stikstofdoelen kan eigenlijk alleen door nieuwe emissiearme stallen neer te zetten. Maar dat is iets wat ze in Oostburg niet kunnen betalen. Als je op hetzelfde aantal koeien blijft kijken, dus dat we zitten nu op 100 koeien, als we een nieuwe stal zouden moeten bouwen voor 100 koeien met al die emissiebeperkende maatregelen, dan zou het niet uit kunnen. Nee. Maak je je zorgen? Toch wel een klein beetje, ja. Als je kijkt naar de toekomst, we hebben hier 2 opvolgers op bedrijf, dus daar moet wel een toekomst voor zijn. De provincie Zeeland werkt aan plannen om aan de stikstofdoelstellingen te kunnen voldoen. In Oostburg hopen ze dat dat ook betekent dat zij hun stikstofuitstoot iets minder hard hoeven terug te brengen. We moeten eerst afwachten in hoeverre dat plaatje echt doorkomt. Maar als die 70% reductie blijft, dan wordt het spannend. Ja. Volgend jaar juli komt de provincie met haar plannen om aan de stikstofdoelen te voldoen. Tot die tijd wachten ze in Oostburg in spanning af. Koninklijk bezoek in de provincie. Prinses Beatrix was vrijdag in Middelburg. Daar werd gevierd dat er al 40 jaar For Freedoms Awards worden uitgereikt. Ja, we stonden goed voor de foto's. En weinig publiek staat eigenlijk versteld van of ze zo op de foto hebben. Ja, ik heb een paar mooie foto's. Ja. Hoe was het om haar te zien? Ja, leuk natuurlijk. Ja, Koningshuis vind ik altijd leuk om bij te zijn, als ze vooral in Middelburg komen. In de Koorkerk in Middelburg was in 1982 de eerste uitreiking van de For Freedoms Awards. De prijzen gaan naar mensen die zich inzetten voor de 4 vrijheden die president Roosevelt benoemde in 1941. De uitreiking van de awards is om en om in Middelburg en New York. Een grappig feitje is dat Beatrix' moeder Juliana 40 jaar geleden op die allereerste uitreiking de International For Freedoms Award won. Ze kreeg de prijs omdat ze haar manier van regeren liet beïnvloeden door de 4 vrijheden. En daarmee zijn we aan het einde van de week en bent u weer helemaal op de hoogte. Een fijne avond.